in mi ati. E praxeri e me comi wani crei. Beloa suma kanjing mi trostu. You are one, you come close to me. You open me, you walk na mi face. Sorrini na sogronda puta. Misa memre de want to diuleri mi. No las baby, you not preaching food. Srana. Ja, wina piki fustranang. Wisranang. Goedenavond. Goedemorgen in het buitenland. Mensen die me uit het buitenland volgen. Met een gebroken hart zit ik vandaag hier. Ja, beetje emotioneel. Want tegen hier dat die 20 mano de moro. En je jere dat 20 ching zijn geboren, pasgeboren baby's. Zonder moeder hun leven moeten zien. Dan doet het me wel wat, ja. Ik ben vreselijk geschokt. Echt wel. Het leven gaat door. En je ziet dat Walosma beleidsmakers eten kassan met een korreltje zout. De actie schreef af 20 baby's zonder moeder. Unesap if de abipa sa fasan de ja ano ala pa etek den verantwoord toe. Vooral if a ma no de moro. Wat te amma de ete da maka luku fapching. Minosap if watu beleidmakers takwan sani ma mi informatie toe. En miere takwan losman no ben vaccineer. Zwangere vrouwen. Jullie moeten extra voorzichtig zijn. Want het heeft me eigenlijk zo pijn gedaan. Dat ik hier met libas aan zeggen, mijn mamoro. Ik heb ook mijn emoties. We zijn al zo'n kleine bevolking. Dat hier 20 mannen, 20 mannen de moro. En 20 baby, de pasgeboren baby's. Hè. Dan doet het je wel wat. Als Jaja Sranamang, als trekker van Wisranang. Ik moet, ja. Apura, goedenavond. Weet je, ik zou eigenlijk 10 minuten komen. Er gebeurt heel veel. Heel veel. En men maakt zich niet druk hoor. Men maakt zich druk met ga naar Washington, ga naar Dubai. Ik word soms stil hoe leiders, beleidsmakers
met onze Surinamers omgaan. Minoko taftide maar zonde. Ik denk dat mo dat kwam toesani en wat toen moet ik me kwalijk hebben, zonde, echt wel. I will be prepared. Mijn geval mensen, nogmaals, dus maar zako een goede avond, one sweet netty. Sorry voor me, wat ik ben een, als een baby, maar 20 maar als een shock me. En als een gooi mis king. Ja, maar goed. Ude. Ai, brandweer boos. Doet niet mee. Douane is niet boos. Politie is niet boos. Ambtenaren zijn niet boos. Wie is niet boos? Want de man waka defile. Want brandweer is boos. Gelijk of niet, maar brandweer is boos. Wat trasani president de metaki president Yuna Pafa Kondre. Maar Gersi tak ine begreep. Zonde. President behandel je DNA onder voorzitter Boere. No tak isan era. Yara, president, no broka man. Want Sherman is een lieve man hoor. Is een lieve man. Dus, u los uw probleem op. Maar, no tak zo era. No beledig man. Kan je nou fake news met jaren president? Maar je weet wat over we praten. Behandel Sherman beter. Isabi, en sap se pika man vestra man. Yara, isap a respect toch president. Je mag takkie zijn, maar sap sot van je tak na asma. Want je tak na ngay volk. Want we vergaderen na alle waanta DNA-leden en ministers van de VAP op de kabinet. Alla zo dat gaat ook niet zo. Ja, oh ja, vandaag is internationale maandag. Zo. Mina vita ka bij de internationale maandag. Maandag. Nee, internationaal. Dag van de man. Sorry. Met takasan verkeerd man. Dag van de man internationaal. Mooi man. Ik heb niet. Ik hoop dat ik de man verwend. Maar ze hebben mij niet verwend hoor. Kijk, een dame me verwend vandaag. Ik bedoel trouwens verwennen mensen. Nu weer heb je zo, maar goed. Wat hebben we meer? Een minister verklaart van Rebel. We gaan 50 miljoen carbon credit krijgen. Of 44 miljoen melee. CO2 compensatie. Volgens mij we dringen. We dringen. Dus gewoon, dan moet je 44 miljoen. Zonder een plan. Minister heeft toch orde. Maar geen huiswerk te maken. Voor zijn money komt en dan money nog kon naar potivolk. Maar dat kan ons zonde. 50 miljoen, zij komt total. Dus total ook je carbon credit. Dat we rokono dete. Buse koti, go te mopo. Alles wat we doen. Dat we kies carbon credit. Mi was fa. Na een soort plan. Wat hebben we nog meer? Oh ja, telesuur. Ai, vaya mi kado. Telesuur. Jo, nou een nazi bedrijf. Dan nou. En dit is dan misdrijf mee. Alle de euro aanvraag. Per de mama voor de aansluiting. Dat je met de sma. Go doen een nieuw aanvraag. Dan heb je nog 3000 zoveel jaar aanvraag. Telesuur. Als je gaat naar de klant TV. Tak naar je sma. Dus gewoon niet op een day. Omdat de voer dat omdat de rommel zou doen dat de nazi moest paai. Telesuur. Takanga volk. Takanga volk. Wat trasat? Oh ja, dit weer hè. Mevrouw minister HI. Het gaat gewoon door hè.
Inkopen gaat gewoon door. Er wordt wel chocolade gegeten, chocoladebars gekocht. Er wordt gegeten, hè? Ja? Ga je vertellen aan de natie wie je weer in dienst hebt genomen? Welke schoolmaster thuis bij je werkt en HI moet betalen? Ga je de natie vertellen? Ga je Yogi vertellen? Of niet? Yogi, artikel 125. Het is niet van toepassing op een aantal ministers van jullie, no? Regering? Regering Santoki Brunswijk. Artikel 125 is niet van toepassing. Oh, de vorige regering. Dat zijn pengel. Wel. Pe umofo de. Mi wanshu umofo. Artikel 125 is niet toepassing aan minister Walden, Sudin. Ja toch? Dan heb je een minister. Hé jong. Hé, jong. Mi loba rechter bisto. Een rechter. Roy Elgin. Eindelijk een rechter taki. Tak staat fout. Dus keren no. Met de umcha moro zaak. De isi minister Owen. Umcha go voor. De staat is schuldig. Hey Roy. Elke mi lobby jongen. Mi lobby vallen. Dus mensen brengen jullie OW voor het gerecht. Hè? Want hij gaat niet graven. Hij gaat het volk straffen. En hij straft het volk weer en constant. Minister OW. Baby. Hi baby. Ja toch? Je straft het volk. Alleen tegen kom. Precies zo. Ja toch? Expo. Mensen, hebben jullie gelezen? Expo stelt stelt niets voor. Stelt alleen maar chocolade voor. Maar, ja, je kan die chocolade, is lekker hè? Maar we willen actie regeren. Sommige money zou we geven uit. Wat herpleinen aan president, wat een geweldig zijn op. Dressie nog maar pai. In een paar des maf academisch ziekenhuis zijn er ook een foschief boom. Mensen van academisch ziekenhuis en al die andere ziekenhuizen. Dat we gaan Dubai, miljoen dollar om het dollar we geven uit. Nadat naar uw target, nadat naar Red Suriname, zonde monja unu. Minister Ramdin. HPSG, nee hoor. We gaan pas december onderzoeken. Ja toch Ramdin? Sapsa. Iwana dossier? Mim gida on? Sonde. Oh, Albert Ramdin. I actie president. Taki wan tro minister na. Sorry. Ano minister? Je bent een minister, maar ja. Je bent ambassadeur worden in Washington, no? Ja, hè? Oh, ano trono na fake news, no? Want je hebt hier alleen maar rommel gemaakt, alleen maar modder. Ik podek bij in modderen. Alle geweldig. Toen je bij OAS heb je niets voor Suriname gedaan. Je hebt zoveel functies bekleed. Wat heb je voor Suriname gedaan? Jullie gaan wel 100 ambassadeurs zetten. Ja toch? Want de ambassadeur gaan loma en go mee. Ja? President van universiteit. Zonde. Arkimi zonde samo piche. Ja? Surswam. Zonde mon jij toe. Maar bigi veteran nazi pe we diki. Om een kilometer we diki. En if we foro na Surswam. En sma grong we kring na Saramaka. Dat om vertera volk. Ja? En in op kanga de strasa na smatapu. Mensen. Zonde. Ja? Zonde for euro. Arkimi. Minak de top 10. Of top 12. Zo is het trouw 13. Want deze zijn lui. Regering. Je hebt huiswerk. President, je gaat in Dubai zijn, no? Wanneer vertrek je? Vandaag is 19. Je vertrekt 27. Oh ja, president. Wanneer je terugkomt, komt een investeerder uit New York, hè? Oh, die meneer Beervliet, no? 5 miljard. Is goed.
De lukken ay vergrootglas aan de president. Aher investeerder zei kom. Nanga HPSK deal. You must kotega nazi te kom. Sana rommel sa we do. Ja, heel rommel. Is dat trommel toch? Trommel, rommel. Trommel, rommel mensen. Mensen, goedenavond. Ik bedank jullie voor het sharen. Utan share. Milobeng. Gaan jullie lekker slapen. Dan worden we morgen wakker. Dat teel wiki tamara. Ino luku if brede no oppo. If benzine no oppo. If smeti no oppo. Wat uno sap sa libidere. Ciao, ciao. Ja? Begin fustranang. You are for me. You are not me face me. You sorry me. Na sono kaputa. Bisa membre tem morto de uleri me. No las baby, you na pichi usana. No las bribi. Wo purding. You are for me. You are not me face me. Sorry me. L'altro resto, ciao ciao, tot sana, bye bye.